Motorschip Spes aan de buitenkant. Motorschip Spes, hier de Margrietshuis. Goedemiddag. Nou, u zal er al wel van gehoord hebben, maar we hebben een klein probleempje. Er is een vaarverbod in Friesland. Die duurt minimaal nog tot en met zondag. En dan wil ik straks graag nog even uw telefoonnummer hebben. En zodra ze meer bekend is, dan bellen wij u op. Maar dat zal waarschijnlijk niks voor maandagmorgen worden. Vriendelijk bedankt hoor en prettige dag verder. Bij de sluis bij het Prinses Margrietkanaal op een Lemmer liggen om beide kanten tal van binnenveertskippen te wachten, onze werd terugvaren kunnen. Troch de hege wetten staan maar de net vinden worden omdat de golfslag van de skippen de kaden en dieken vernielen in. En dus is het wachten, zei ik voor de skipper van de Fiducie, Berend de Jong. Hij verviert veevoer, maar kan voor eerst geen kant op. Hoe vervelend is dit voor u? Financieel is het natuurlijk wel een beetje achteruitgang. Maar ja goed, dat zijn van die dingen. Dat is de natuur, daar doe je niks aan, klaar. Ja, wat kunt u op dit moment? Niks. Gewoon een beetje op schip werken, een beetje de machinekamer schoonmaken, een beetje rommelen. En de vrouw een beetje pesten. De afdeling Nautische Zaken van de provincie houdt de Frieske wetters scherp in de gaten om te zien dat de skippers wel onder het verbod houden. Er staat wel een boete op, ja. Want het is duidelijk genoeg bekend maken dat er een vaarverbod is. En dus ik net meer zitten, ik wist nergens van. Dus dan ben je gewoon willens en wetens bezig om te gaan varen. Ja, dan moet je de consequenties ik dragen. Nevens de controleurs zijn er amper oetreders, een enkeling mast bekeurd worden. Juster, mijn collega's, die hebben nog even een peer aanroepen. En nou kreeg ik vanmorgen een telefoon, toen zitten we in een Lemmer. Dat er weer een sleepbootje met een pontontje die we onderwijs. Ja, toen konden wij daar net bij weten, maar toen hebben we even contact opgenomen met de KLPD, met de PVA 60. En die waren toevallig in de buurt. En die ben er al even achteraan geweest. Diegenen die ik gesproken heb, hebben er allemaal begrip voor. Die zeggen allemaal ja, het is zij zo. En dan wachten we maar een paar dagen. En vroeger was Friesland ook dicht op zondag. Dan lagen we ook stil op zondag. Dus zo verschrikkelijk is het ook eigenlijk weer niet. Manditemon werd besletten dat de skippers het anker weer binnenhelje kunnen of nog langer wachtje matten. De skeer voor haren rint in de €1000.